Vuurwerk open. Nou, leuk. Gaan we dan maar naar binnen, hè? Vuurwerk open. Kijken wat er is. Vandaag zijn we op bezoek bij Alpico. Vroeger kon je hele mooie blokjes kopen met KVK. Kon zeg maar iedereen met een eigen bedrijf kon hier eigenlijk allemaal professioneel vuurwerk kopen. Maar het is al een paar jaar verboden. En nu is het in de handen van Pyrostar. Die huren het. Dus het assortiment bestaat nu uit Pyrostar, Bondbridge. Oh jee, Ruben goed. Hey Ruben, Ja, wat is het? zullen we samen eens naar binnen gaan? Ja, gaan we binnen Ja? kijken? Ja, prima jong. Kom maar, want het regent Kom hier maar buiten. Kom. Zo dan zijn we binnen. Zo ziet de winkel eruit. Een hele grote, overzichtelijke winkel. Hier staan dummikes, hele grote boxen. We gaan beginnen bij de pijlen. Megastar van Bondbridge. Atlantis Rocket of van Bondbridge. Ja, ze hebben de Bondbridge overgenomen, dus er staan natuurlijk ook heel veel producten van Bondbridge. Ook de Coloring Thunder, nog gaaf pijlenpakket hoor. Bondbridge, gemixt assortiment. Hindu Rocket, dat zal je een knalpijl of zo zijn. Allemaal leuke pijlenpakketten. En hier begint de Pyrostar. Pyrostar pijlenpakketten. Zo ja, zijn dat van dingen aan. Dominator. Topstars. Dat is een mooi pijlenpakket. 4 pijlen. King Cobra. Ah, dat is allemaal maximaal 75 gram hoor, dus maar eens uit hoe het eruit ziet. Groter is niet altijd beter. Nou, wie hier eens kijken. Er staan allemaal cakes. Ook allemaal van Bondbridge. Ja, we hebben nog nooit zelf blokjes van Bondbridge gehad, dus misschien dat we er vandaag veranderingen in gaan brengen. Ziet er allemaal wel goed uit hoor. Kijk, het is een aanbieding. 25 euro. Super tank, kost een tientje. Maar die kost best centjes hoor. Er staat de Profimine, die hebben we gisteren al getest. Misschien ook vandaag toch wel meenemen. Die is van Jorge Cakes. Er staat geen prijs bij. Volgens mij zijn ze nu een prijskaart voor het maken. Althans, daar zei hij net iets van. Nou, dat is een heel Jorge hoekje. Kijk, de Meteor hebben we ook gisteren getest. Leuke cake, niet te duur. Venus ook. Nou, die viel een klein beetje tegen volgens mij. Nou, wel leuke cakes. Hier allemaal assortimentjes, familiepakketten met fonteinen, pijltjes erin, grondrollen. Nou, die heel interessant. Dream Pack. Heel groot pakket, maar ook met pijlen en zo allemaal erbij. Ook assortimentboxen. Big Box, 25. Hier van Bondbridge. Ook een assortiment. Voor ieder wat keus natuurlijk. Ja. Je leeft nog! Ja, hier eens in de vitrine kijken. Hier allemaal in staat. Crown Collection. Pyrostar. Hier staan er wat kleinere cakes. Klein betekent absoluut niet slecht hoor. Sky, Golden Mayhem, ook erg mooi. Er staat er Bondbridge.
25 shots mine. Nou, dat is ook wel leuk. Ik heb wat klein spul. Fonteinen. Super Etna. Overfontein. Flightbakjes natuurlijk. Maar dat wil ik niet. Waarom? Iets voor jou. Kijken we hier even verder. Allemaal spulletjes van Jorgen nog. €25 shots, €30. 25 €. Ja, er staat er allemaal leuk spul tussen. Kijk hier nog even. Ik heb een grotere Bondbridge cakes. Volgens mij gaat die ook mee. Wisseling met Silver Thundertail. Gave cake hoor. Apart. Aan cakes geen gebrek. De vitrines zijn helemaal vol. Dus wij zijn ook een paar producten dubbel tussen, maar ja, wat wil je met zo'n grote oppervlak? Nee, precies, dat is ook Je ziet hier verschillende raterbanden hangen. Volgens mij beginnen ze links met de 5000, 10.000. Zou die van 20.000 zijn, 30.000. De Black One en de Gigaflash. Kun je zien hoe lang de matten zijn. En hieronder liggen natuurlijk de matten in de vitrine. De Traka, 100 meter, €120. De goudmat, €15. Piano, €4. Nitraappijlen, 3 pakjes voor €10. Special Celebration. Klein nitraatmatje, 80 shots. Thunder King. Er liggen hier Thunderbombs. Volgens mij die van Solar Roger zijn dat. Leuk spul hoor. Het is wel leuk dat ze ook een beetje van alles wat hebben. Bermuda's, Black Bermuda's, mini Thunders. Klein salutblokje. Hier liggen allemaal de knallers. Black Thunder. Piraten. Widowmakers, Loco, Duitse strijkers. Daar liggen die vlinders weer. Knallers van Solar 7, Thundercracker Dragon. Thundercracker. Een slofje, 29,50. Scorpio's. Thunder Devils. Torpedo's. Torpedo's zijn ook erg gaaf. Ze hebben een titanium boeketjes s'nachts. Dumping Thunders. Diepgebommen. Nitraat. Ja, ze zijn een aanbieding, maar ze gaan ook niet zo heel erg hard eigenlijk. Dus het kan beter iets duurder uit zijn. Heb je plus harder in nitraat. Titanium Thunder, ook gaaf. Lightning Crackers. Dumping Thunder Red, 3 voor 25. Bomberos. Thunder Crackers, Pyrostar. Volgens mij hebben we hier wel wat. Kijken, even verder. Ook van Slorozee, Spanish Crackers. Een doosje van 35. Spanish Thunder, Bondbridge. Big Spanish Cracker, Bondbridge. Pyrostar Supero's. Trueno's. Hebben we laatst ook getest, ging erg hard. Lady Crackers. Spanish Crackers. Reaper.
Volgens mij is dat niet met een fluit of zo ervoor. Liggen hier nog knallers, multitunders, supervlinders. De Black One. Jij gaat wel veel gelijk verkopen. Ja, gelijk doorverkopen. Ja, nee. Nou, vroeger deed ik het altijd, hè. Ja. Ik heb het allemaal gehad, maar ik heb het wel ook. Jazeker. Maar dat is toch duur. Nieuw in 2014 de Rapido. Dat is een hele snelle Black One. Ja, bloeihard, heel snel achter elkaar. Special Celebration, 62,50. Boven de horizonklappertjes. Met een witte paar, altijd goed. Hindoe rollen, 13,50. Gigaflash, gigarol. Kijk, het hebben we hier allemaal. Allemaal knal. Oh, bijna nitraatmat vergeten. Yo. Valencia Salutes, de Trakker, de Hindu Rocket. Ja, je ziet het knal en sier. Daar ligt de Rapido. Gaaf ding hoor. 100.000 klapper in 4 delen. 79 euro. Een mega celebration trekker. Het zou best kunnen dat we iets vergeten zijn, maar we hebben geprobeerd alles mee te nemen. En dit op video te zetten. Het is een mooie gevulde winkel met een groot assortiment. Ook wel een aantal cakejes dubbel. Ja, dat wil je. Ik bedoel, als het hier heel erg druk is, dan staat een gek te zwaaien daar. Hallo! Ja, dat hij maar visitekaart gaat uitdelen, want die hebben we natuurlijk ook bij ons. Limburgs vuurwerkteam. Abonneer je nu en blijf op de hoogte van onze video's. We leggen hier natuurlijk ook stiekem een paar kaartjes neer. Gewoon meenemen. Sst, niemand zeggen. Zo. Daar liggen ze bij de kassa. Als ze op zijn, gewoon vragen of ze nog kaartjes hebben. Hier ook een rekje met allemaal cakes, maar volgens mij hebben we alles al op video staan. Zo'n flinke vulkanen. Ja, we hebben het wel gehad zo qua video. Ik hoop dat we veel kunnen testen en dat we mooie video's kunnen draaien. Maar erg mooie winkel. Een stukje rijden, maar dan heb je ook wat. Hij is weer zo blij als een kind. We gaan lekker afsteken, jongens. Op naast. Voor de zekerheid toch maar weer even eruit gehaald en losgehaald. Nu zit hij echt goed. Zie je aan die snellamp vast dat hij echt goed